Hey! Nog een vrij land! Hey! Ik moet weer verder. Dank u wel. Na 20 jaar televisie maken ben ik toe aan een nieuwe uitdaging. Vacatureteksten zeggen me niets en daarom laat ik, Filemon Wesselink, me door 15 topwerkgevers omscholen tot een nieuw beroep. En vandaag word ik beveiliger bij Trigion. Trigion is al 100 jaar een van Nederlands grootste beveiligingsleveranciers. Ik kom erachter dat de-escaleren makkelijker gezegd is dan gedaan. Klaar met deze f***ing onzin. Dat er 24 uur per dag, 7 dagen per week een alarmcentrale bemand is. En dat je belangrijkste wapen Is je mond. En je gezond verstand. Nou, laatst heb ik iets minder, maar mond heb ik zeker. En om te testen of ik het in me heb om een goede beveiliger te zijn, moet ik de Trigion Challenge voltooien. Spannend. Ja, Filemon. Jouw Trigion Challenge is om 1 avond de meldkamer te bemannen. De meldingen die hier binnenkomen, zul je ook zelf als beveiliger moeten aanpakken. Maar voordat je een kans maakt om te slagen, moet je eerst de vloer op. En laten we dan ook maar beginnen bij de meldkamer. Hoi, Filemon. Hoi, Marcel, welkom. Hoi, ik ben Filemon. Romy. Wat voor verschillende meldingen krijg je naar binnen? Wij krijgen hier echt alles van A tot Z. Het kan gaan van zo erg als een overvalsalarm of een medisch alarm tot zoiets simpels als dat het alarmsysteem niet doormeldt. Kan je ook in camera's komen en zo? Ja, we hebben ook camera's door heel het land. Grote bedrijven vinden het fijn dat we mee kunnen kijken. Dus hij maakt de opname als er iets beweegt? Als hij iets ziet bewegen, dan begint hij te filmen voor Nog eens één keer? ongeveer 5 tot 10 seconden. Container is dicht, check. Ja, ik zie geen gekke dingen. Dit zijn alle mobiel surveillanten die momenteel in Nederland rondrijden. Oh, echt? Ja, dit is alles wat wij momenteel op de weg hebben staan. Nou, dus als je beveiligd bent, kan je niet stiekem even... Nee, je kan niet stiekem even door de drive-thru. Nee. En dan ben ik wel benieuwd wat er gebeurt als er een melding binnenkomt. En gelukkig hoef ik niet lang te wachten. Goedenavond, SCC met Jochem spreken. Hi, goedenavond met Romy, Trigion Monitoring en Respons. Die is net wakker. Ik bel voor in Sertogenbos, de Pensmarkt. Daar heb ik nog geen inschakeling, kan dat kloppen? Even kijken, ogenblik. Even op de camerabeelden kijken. Ja? Ik denk dat de inbrekers al gevlogen zijn. Ik denk dat ze daar aan het vergaderen zijn, hè, want ze zijn in al die shops aan het vergaderen. Ah, oké. Zal ik hem tot een uurtje of 8 nog even openzetten? Dan hebben ze een half uur? Oké, super. Dank u wel. Ze hebben gewoon vergaderdag. Ja, Waarover zouden ze dan aan het vergaderen zijn? ja Maar soms dat hebben gaat we ons dan weer niks aan natuurlijk. Ja, En dan verplaatsen wij ons van de veilige alarmcentrale naar de vloer waar ik ga leren hoe het als beveiliger werkt. En we beginnen met de visitatie, ofwel de tassencontrole. Hallo, goedemiddag. U bent een bezoeker, u heeft een pasje. Mag ik even in uw tas kijken? Mag u hem even hier neerzetten? We kijken in haar tas of daar geen spullen in zitten die we als bedrijf in bepaalde kantoren niet willen hebben. Zoals, Oké. ja, denk inderdaad aan wapens. Toch lijkt me het wel spannend om iemand te vragen of hij zijn tas open wil maken. Ja? Als ik 's ochtends op mijn werk kom en wordt gevraagd, maak je tas open, zou ik zeggen, nou, dat doe ik helemaal niet. Nou, als je het inderdaad op die manier zou vragen, hè, dan maak je tas open. Het gaat erom dat je het op zo'n manier vraagt dat de mensen het wel gaan doen. En naar buiten mogen ze wel gewoon met alle handen wapens. Nou ja, als je wil, mag je het zelf een keer proberen. Dan wisselen we even van plek. Ja, maar, Ja? maar het is natuurlijk een beetje raar om in deze kleding Ik te blijf vragen. erbij. Ik blijf Oké. erbij, ja? Goedemiddag. Hoi, goeiedag. Heb je een pasje nodig? Ja, Waar hou ik die? Ja. weet je het nog? Oh, heb je legitimatie? Kijken. Ja, kijk. Nou, dat lijkt er redelijk op. Is hij nog geldig? Ja. Ja, dat klopt. Nou, u mag door. Ga ik u deze geven. Dan doe ik zo. Nou, een hele fijne dag gewenst. Helaas is niet iedereen in een goede bui en daar ga ik nu achter komen. Dag Ja. meneer. Hoi. Ik loop hier stage, zou ik uw pas even mogen zien? Wat? Uw pas. Ik ben aan het zoeken. Nee, ik heb niet bij me. Nee? Heeft u uw legitimatie? Dan kan ik voor u het poortje openmaken. Waarom heb je legitimatie nodig? Ja, dat is procedure. Wie ben jij trouwens? Ik ken jou niet. Ik loop stage. Ik word Maar laat me hier dan nieuwe met iemand beveiliging. praten die geen stage loopt. Dit slaat nergens op. En als je even legitimatie Nee, kan maar laten luister, zien. ik heb haast. Ik heb nog 5 minuten. Ik moet gewoon door. Wat zit? Klopt, zodra je hem laat zien, kun ik je binnen Oké, laten. maar jij bent toch stage of wat ben je aan het doen? Ik vraag alleen om de legitimatie. Ik kan het vragen. Zij gaat hetzelfde vragen. Hij gaat hetzelfde vragen. En dat kost alleen maar tijd. Als u hem even Dit laat kost zien, allemaal tijd, maakt jongens. Wat is er nou voor onzin? Hier, ze zijn ook al binnen. Wat zit? even legitimatiewijs laten Praat zien. tegen hem of niet? Praat tegen jou. Wat zit voor onzin? Nou, dan blijft hij gewoon lekker staan. Hier. Kijk, mag ik hem even controleren? Ja, pak. Nou, de legitimatiewijs klopt inderdaad, Ja, dat dus klopt. ik ga hem niet Oké, binnen go. laten. Nou, doe open. Dat wil je Zeker. open doen, mevrouw. Wat zeg je? zegt Wilt u die u dat, open doen, mevrouw? Nou, heel ja, is goed. goed zo? Nou, Ja, pakt u bij de de handje. tas.
Goh, dat is heel moeilijk zeg vandaag. Fijne werkdag. Ja, het is goed met je. Doei. Dankjewel, dag. Misschien heeft hij moeilijkheden in zijn relatie. Je weet het nooit, hè? Helaas komen we dit ook nog wel eens tegen. En Het belangrijkste niks is aan doen, hè? Ja. om er niet op in te gaan. Daar kan je zeker niks aan doen. Het belang is inderdaad om vooral ook niet op in te gaan. Nee. Nee. Ja, het leuke is, ze hebben ook nog een prijsvraag voor je verzonnen. Ja, laat je antwoord achter in de comments. En als je het goed hebt, dan kun je dit winnen. En stuur deze video door naar iedereen die zijn baan helemaal zat is. Genoeg meegekeken. Ik heb nog wat prangende vragen. Dus Trigion mag nu eerst bij mij op sollicitatie komen. Als je iemand bent die heel veel energie heeft, dan lijkt me dit werk best wel lastig. Want ik zie beveiligers vaak stilstaan. Je bent echt de hele dag bezig. De taken achter de receptie, maar ook buiten. Je hebt objecten waar je gewoon 15 tot 20 kilometer per dienst loopt. Wat zijn de minimale eisen om hier te solliciteren? Als beveiliger wil werken, dan maakt het op zich helemaal niet uit waar je vandaan komt, welk beroep je ook hebt gedaan. Zolang je maar minimaal VMBO-opleiding hebt gedaan. Wat maakt het nou echt leuk, dit werk? Je zorgt dat de ene mens veilig kan winkelen. Je zorgt dat de anderen veilig in hun winkel staan. Je zorgt voor de klant dat iedereen en alle processen daar ook veilig verlopen. Het is elke dag anders en je maakt echt van alles mee. Ja, moeten mensen die willen solliciteren, moeten het echt hele dappere mensen zijn? Het is niet alleen maar streng zijn en dingen tegenhouden en mensen tegenhouden. Maar het is juist iets dat je ook door het contact met mensen te leggen, voorkom je vaak al erger. Ik had eigenlijk gedacht dat beveiliging nooit iets voor mij zou kunnen zijn. Omdat ik ben geen Arie Boomsma of Arnold Schwarzenegger. Nee, maar dat hoef je ook helemaal niet. Vrij tenger en klein. Dus je hoeft niet breed, groot en man te zijn. Nee, zeker niet. Nee. Echt wat dat betreft kan iedereen die vooral de wil heeft en de mindset heeft, die kan gewoon een hele goede beveiliger zijn. Ja, Filemon. Wil en mindset ga je zeker nodig hebben in jouw Trigion Challenge. Een beetje afstand houden. Ik zie dat u boos bent. Je moet namelijk in de meldkamer achter de knoppen gaan zitten. 99% van de meldingen worden automatisch door de computer afgehandeld. En jij mag nu op de 1% reageren. En je voornaamste wapen is je mond. Inderdaad, Filemon. Trigion Monitoring en Respons, goedendag. Goeiedag, ik reed toevallig net langs bij de BP op die Darciaweg in Rotterdam. Ik zag daar een verdachte persoon rondsluipen rond dat BP gebeuren. Hij was een beetje donker gekleed, laat ik zo maar zeggen. Hij had wel heel veel tassen bij zich, met apparatuur en zo, of met tangen of kniptangen, want hij wil naar binnen. Ik zag jullie nummer toevallig staan bij het hekwerk en ik denk, nou, ik ga je toch maar even bellen. Want ja, ik vertrouw het niet helemaal, weet je. Ik ga het ook aan onze klant doorgeven en dank u wel. Ik doe me wel met je denken aan de buurt-app. Ik hou er helemaal niet van. Het is wel het havengebied. Ja. En het is wel gek dat op die plek 's nachts iemand rondloopt met zware tassen. Ja, Dus wat ik allemaal voor wil alarmbellen. stellen, want ik vind het nog niet zo precair dat ik zeg politie bellen. Hè? Ja. Hij is niet in het hek aan het knippen. Dus ik ga even langs gaan en even vragen, goh meneer, wat bent u aan het doen? Ik mag achter het stuur. Ik zie meneer zich foto's maken. Even kijken, hij heeft een petje op. Ja. Zwarte jas, zwarte schoenen. Dan 670 gaat even. Goedenavond meneer. Meneer, goedenavond. Meneer. Meneer. Goedenavond. Wat bent u aan het doen? Ik ben gewoon een foto aan het maken. Oké, en waarvoor is die foto, als ik vragen mag? Waarom wil je dat weten? Nou, ik ben wel nieuwsgierig. Het is niet echt een plek waar vaak mensen foto's maken. Want er staat hier eigenlijk een bord dat u hier eigenlijk geen foto's mag maken. Waar staat dat dan? Hier, als u even hier om staat daar een bord? Ja, kijk. Dan mag je foto's maken, toch? In principe mag je op de openbare weg foto's maken. Ja. Mag ik u dan wel vragen of u op de stoep wil gaan staan? Eigenlijk heeft het bedrijf liever niet dat er foto's gemaakt worden. En ja, dit is niet echt een toeristische trekpleister dit. Ja, dat is gewoon voor mezelf. En ik wil u dan wel vragen om op de stoep te gaan staan. Ja, ben je tevreden? Zo? Is dat oké? Ja. Wat heb je gedaan? Nou, ik heb gevraagd wat hij aan het doen was. Nou, hij zei dat hij foto's maakte omdat hij het mooi vond. Oké. In principe kan dat. De kans lijkt me klein. En ik heb in ieder geval gevraagd of hij van de weg wil gaan. Zolang hij niet op het terrein staat,
mag hij eigenlijk gewoon foto's maken. Ja, met Maar die- wat ik even niet begrijp, hè, Ja. vriend, is waarom kom je mij lastigvallen? Ja, Ik sta gewoon foto's te maken en ik doe toch niks? Wel een beetje afstand houden. Want ik zie dat u boos bent. Dit is toch een vrij land, ik mag toch doen wat ik wil hier? Je hebt helemaal gelijk. Ja, Je oké, mag, dus. Ja, maar- val me dan gewoon niet lastig, man. Klootzak. Ik merkte nu dat hij iets wat geagiteerd is. om het even zo te zeggen. En nu zie ik hem nog een keer aanlopen, dus nu ga ik rustig de Hey. auto in. Waarom gaan jullie niet gewoon weg? Klaar met deze f***ing onzin. Dit is toch een vrij land? Hé, toch een vrij land? Hé. Ik moet weer verder. Dank u wel. Ja, dit gaat voor mij te ver. Ga de politie bellen. Ja, ga maar lachen, jongen. Ga maar lachen. Stap maar uit. Ja, dat is om zien wie lacht. Ja, dan ik zou nu wegrijden. De politie bellen en dan nu wegrijden. Ja hoor, rij maar weg. Ja, rij maar, jongen. Dan rest Filemon nog maar één ding. De evaluatie. Nou, ik vond zelf dat ik het echt geweldig deed. 9,5. Maar wat vond jij? Nou, wat ik echt super goed voor jou vond, was dat jij, wanneer jij naar die man toe ging, dat je van tevoren eerst rustig even ging observeren. Je ging eerst even kijken naar hoe zag die persoon er nou uit. De benadering was heel rustig en toen was het ook eigenlijk bijna al klaar, totdat die man naar je toe kwam. Ja, dat vond ik ook wel echt eng, omdat ik zat in die auto en ik dacht, waar is het knopje waar ik de deur mee op slot doe? Ja. Dus mijn grootste angst was dat hij die deur open zou rukken. Ja. Ja, dat is niet gebeurd, gelukkig. Dat is niet gebeurd, nee. Nou, ik hoop wel dat hij mooie foto's heeft gemaakt.